Bert, gaan we het vandaag hebben over vissen of gaan we het vandaag hebben over zingen? Nou, we kunnen het over zingen hebben, want mijn nieuwe single is net uit, Zomersproetjes. Maar we kunnen het natuurlijk ook even over de visjes hebben. Waar heb jij het op het moment drukker mee? Met zingen. Ja, dat gaat super en ik ben heel tevreden. Goede managers, gelukkig Lucas en Gea. En het gaat echt voorspelbaar goed. Begin augustus is de nieuwe single uit, dat is Zomersproetjes. Dat is een cover van Rocco Granata. En dat gaat geweldig. Het staat overal goed in de playlist en dat gaat super. Ik ben er zelf mee gekomen en het is opgenomen in de studio van Jeroen Dirksen, World Sound Fishing Studios. En ik heb het arrangement er ook zelf bij bedacht. En dus we hebben de muziek ook samen bedacht en zo gemaakt, het liedje. Dan zal die mensen aan denken, ik wil die single graag hebben. Waar kunnen ze die verkrijgen? Dan kunnen ze even downloaden, www.bertswier.nl. Of even vragen bij de music stores en dan komt het allemaal goed. Er komt nog een nieuwe single aan en die zal eind september. En ik ben alweer druk bezig om een nieuw album te maken. En die zal ongeveer volgend jaar april, maart, april zo ongeveer klaar zijn. De volgende single die uitkomt in september is een voorloper eigenlijk al voor het album. Verder neem ik nog een kerstliedje op. En dan komt het wel goed. Normaal gesproken sta ik dagelijks op de markt. Nu wat minder omdat het wat beter gaat met de muziek. Maar normaal gesproken sta ik dagelijks op de vismarkt in Groningen met vis, ja. Nou zie je op de markt altijd mensen heel hard schreeuwen en roepen om mensen bij hun te krijgen. Doe jij dat zingend? Ja, dat klopt precies. Ik deed dat vroeger altijd schreeuwend. Maar tegenwoordig doe ik dat zingend. En echt mensen komen van heinde en verre. Ik had laatst weer mensen uit Maastricht. Die wouden toch wel eens even weten waar de zingende visboer stond. Nou, dat is toch weer leuk. Dus dat zingen, dat werkt toch beter? Ja, precies. Dat werkt beter als schreeuwen. En schreeuwen is ook niet goed voor je stem, hè?